Het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, LVV, organiseert in samenwerking met de voedselorganisatie FAO een workshop. Het doel is samen met de verschillende stakeholders na te gaan hoe er voldoende, gezond en betaalbaar voedsel voor de bevolking beschikbaar kan zijn. Deze workshop maakt deel uit van het mondiale programma van de FAO EU, genaamd FIRST. Dat staat voor Food and Nutrition, Security Impact, Resilience, Sustainable and Transformation, zegt Henk Ramnandenlal, een van de projectcoördinatoren. Hij geeft een uiteenzetting van de inhoud van het project en de resultaten van de studies, die eerder samen met de stakeholders zijn bekeken. Het vervolg van het project zal afhankelijk zijn van het ministerie van LVV, zegt Ramnandenlal. Ik ben dus consultant geweest in het project. Dit project is getrokken door het FAO EU staf. De projectleider daarvan is geweest Francis Neumann. En samen met Sherida Mormon en mijn persoon en Rignat Sanchit, die waren de consultants in het project. Het project hield in om te kijken naar de situatie van food and nutrition security. Dat heeft te maken dus met de voedsel- en voedingszekerheid in Suriname. En dit is eigenlijk de eerste fase geweest. Eigenlijk in deze studie hebben we gekeken naar hoe staat het ermee? Waar zijn we met onze voedsel- en voedingszekerheid? Wat zijn de zwakheden? Wat zijn de sterke kanten? En wat we hebben gedaan is dat we deze resultaten, de resultaten van deze studie, hebben gepresenteerd in twee workshops. Die zijn inmiddels geweest in Torarica. Er ligt een voorstel over het vervolg van het project. En we hebben dus dat besproken deze eerste sessie die we hebben gehad. Dat is dus de sessie met de donoren. De bedoeling is dat we nog twee sessies zullen hebben. Eén met de private sector. En de tweede is met de betrokkenen, de overheidsinstellingen, de opleidingsinstituten en onderzoeksinstituten. Dat we dan hun mening vragen over de voortzetting van dit project. Frans Neumann, de vertegenwoordiger van FIRST, geeft een samenvatting van de resultaten van de voorafgehouden workshops. Hoe dat in Suriname is geïmplementeerd, wat we bereikt hebben tot nu toe, dus 2018 en 2019, en wat de next steps zouden zijn. En daar hebben we discussie erover. Even terug naar het begin, zeg maar. Dus food and nutrition security, dat is een wereldwijd probleem, ik bedoel, al jarenlang geweest. En dat is ook wel erkend. Het gaat met ups en downs, maar de afgelopen 10 jaar is dat 10, 20 jaar dat hoog op de agenda geweest. Waar het over gaat is access, zoals het staat in het Engels, access to sufficient, affordable and healthy food. Dus de toegang moet je hebben. Het moet toegankelijk zijn voor mensen en het moet ook gezond zijn. Dus dat zijn de kernelementen van food and nutrition security. Wereldwijd wordt er heel veel geïnvesteerd in allerlei programma's richting op food and nutrition security. In de landbouwsector, maar ook in de health sector, in de education die daarop gericht is. De EU heeft dan 8 biljoen in deze huidige periode daarvoor gereserveerd wereldwijd. Het punt is echter dat men geconstateerd heeft dat projecten niet voldoende zijn. Ik bedoel, een project heeft een begin- en eindtijd en daarna houdt het dan weer op. Dus om dat te compenseren is het FIRST-programma opgezet. Wat dan in 33 landen wereldwijd gestart is en wat namelijk gericht is om capaciteit op te bouwen en beleidsondersteuning te verlenen. Dus eigenlijk een soort soft approach tussen de projecten door. Frans Neumann, vertegenwoordiger van FIRST. Hij sprak vandaag op de workshop georganiseerd door het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij in samenwerking met de FAO. De workshop is gehouden in de conferentiezaal van Queen's Hotel.